iemand met een scooter. Goedemiddag. Hoi. Mag ik iets vragen? Dat bord wat daar hangt, hè, Baxter achterom. Ja. Wat betekent dat? We zijn een bedrijf. Oh, jullie zijn een bedrijf. En wat voor bedrijf is het, als ik vragen mag? We doen... Hoi. Hi, sorry. L1, programma onderweg. Hi. Wij zijn nieuwsgierig. Wij zijn misschien... Ja. Nou ja, wij zijn eigenlijk een vlijbakbedrijf. Wij doen Limburgse vlijbakken en broodbakken. Maar u kunt best mijn moeder erover spreken, die is binnen. Oh, die is binnen. Nou, leid ons dus even naar je moeder. Ja. Wat grappig, een soort van thuisbakker. Ja, thuisbakker eigenlijk, ja. Wat grappig. Maan. Alleen. Onderweg. Goedemiddag. Bent u de vlaaienbakster? Ja, ik ben de bakster, ja. Hi, Hoi. Bas van der Zwaan, L1, hallo. programma onderweg. Ja. Kent u het toevallig? Ja, ik heb Ja? alles gezien, ja. Oh, jij ja. vlaaien bakken Ja, en brood. En brood, ja. Gewoon Maar op dit toes. moment, ja, maar op dit moment gebeurt niks. En waarom gebeurt er nou niks? Nou, omdat er nu geen lui zien die wat hier komen bakken. We geven alleen workshops en broodbakken. En Oh! vlaaibakken. Oké, het zijn workshops. Ja, zeker. En waar duidt ze dat? Dat doe ik door en door en door. Wat is dan eigenlijk oh, er is nog iemand bezig. Of is dat weer een ander bedrijf? Toevallig. Och, dit is wel... Och, kijk nou toch. Nu lik je wel van alles. Wat leuk. Ja. Nou ja, we kennen wel de bakhuisjes. Ja? Die ze overal huis in Limburg. Ja. Maar hier wordt dus echt ambachtelijk vlaai gebakken. Ja, hier gaan we ambachtelijk aan de slag met vlaaibakken. Het deeg maken vanzelf. En de vulling die wordt gemaakt ter plekke. En de vlaaien. En de bakken doen we oftewel hier of boeten in de bakoven. Oh, daar is ook een Een houthoven erachter. Ja, het bakhuisje. Als het leuk. zien. Als het zien. Ja, mag dat? Ja, zeker. Ja. Waar komt die liefde van dich voor de ambachtelijke vlaai? Ben je ermee opgegroeid? Ja, mijn man bakte veel, ja. Maar mijn man was meer een toertebakster. Dat was meer een banketbakster. Ja, zo kan je het wel zeggen, ja. Ja, wel vlaai, hier toch gewoon een banket, hè. Oké. Ja, dat is geen patisserie. Nee, Nee, een toert. en toert. Een toert met alles erop en eraan. Ja. Met slagroom en... Ja. En wanneer komen de mensen vlaaien bakken? Is dat meestal in het weekend of 's avonds? Ja, vrijdag, zaterdag. Dat zijn meestal allerlei die wat zich dan individueel opgeven daarvoor. Nou, hier is het, dan zaterdag gaan we hier nog gestoord. Heb je dit allemaal zelf gebouwd? Dat hebben we met vrienden hebben we dit allemaal zelf gebouwd, ja. Ja, en hier is het de oven, maar ja, dat ligt nu nog wel, het ligt er hout in te drugen. Want zo hebben we Ja, als ze wil stoken, moest ze druig gehold hebben. Ja. En de vlaaien dan? Die gewoon hier gewoon op een steen? Ja, in de vlijver natuurlijk. Ja, maar het vuur dat verplaatst zich dan meer naar achter en dan heeft ze Dus stikt het hier vuur aan en dan moet het zich langzaam naar achter toe, het vuur vreten, zal ik maar zeggen. En hoeveel vlaaien kunnen er dan in? Ja, ligt er al wat van maken. Meestal, even kijken, als we de ganse kleine vlaaitjes maken, die is ongeveer 18, dan kunnen er een 44 in. En als we ze dan wel 24 maken, dan de helft, 20, 22 passen er dan in. En hoe lang moet een vlaai in de oven? Ja, normaal, hè, als je ze toes bakt, 20 minuten. Ja. Hier kan het wel eens gaat sneller zijn, ja. Tussen de 10 en de 15 minuten is een vlaai wel klaar. En als ze de vlaai in de elektrische oven duist, Ja. die we net door binnen zoeken, Ja, dan bakken we ze in 20 minuten. 20 minuten. Ja. Mogen we nog even terug? Want ik zocht al zoveel leuke aanknopingspunten voor een... Ja, dat is zeker. Ja, ik snap, het is een beetje een euvelval nou. Ja. Maar we wisten het ook niet, hoor, toen we vanmorgen opstonden van dat we bij een ambachtelijke... Is dit echt voor dich ook heel belangrijk dat
dat de vlaaien gebakken werden zoals ze dat vroeger deden? Nou ja, het ambachtelijke zit hem in het feit dat het gewoon alles met de hand is. Ja. Ja. En dat ze ja, gewoon zo min mogelijk toevoegingen. Hè? Dus, Maar dus is, met puur materiaal, dus met roomboter werken en met het meel van de meulen. En, is hij in de Buurmeulen? ja, dat heb ze commandeursmeulen. Hè? En daar komt het meel Daar vanaf? komt het meel vandaan. Oké. Ja, ja. Die malen nog ambachtelijk op stenen. Past dat ook een beetje in het streutje van dat mensen tegenwoordig steeds meer moeite hebben met E-nummers en toegevoegde toestanden aan ons voedsel? Ja, zeker, want dat zit hier beslist niet erin. Nee. Het meel is ook puur, hè? Dat is ook niet gebleekt. Dat is gewoon, dat komt van de steen, het wordt gezeefd. En het, ja, dat is een beetje heel kort door de bocht, maar zo simpel is het. Terwijl meel uit de fabriek, ja, daar wordt een hoop aan toegevoegd. Zoals? Houdbaarheid, hè. Dat Dat het houdbaar blijft. conserverings- Ja, goed, precies. Weet ik natuurlijk ook niet. Dus Maar waarom zou ze meel in godsnaam blijken, zodat het witter liek? ja, mooier gebakken. Dan ziet het gebak toch moeier uit. Zodat het gebak er mooier uit, ja. Oké. Ja, ja. En dat blijken van meel, wat doen ze dat bij? Geen idee. Geen idee. Ik wil hem ook niet in verdiepen, Nee. eerlijk gezegd. Nee. Ik zocht net al de bloemkool liggen. Ja, In wat voor vlaai heet hij? daar gaat in de bloemkoolvlijn, hè, flauwekul. Dat ligt hier Het is toevallig. niet zo, het is nu de goede temperatuur dat ze dit ook als koelkast kunnen gebruiken. Ah, oké. Ja, het weekend gaat er achter de kachel aan. Wat hangt er boven voor een trofee? Ja, ik ben nu begonnen met wat ik zo af en toe bak. Ja. Als dat opgehangen kan worden, zo'n leuk formaatje, dan hang ik het op. Dat is eigenlijk een roggekraker. Hij is een beetje verbrand, maar het idee is wel leuk. Dat me een beetje denken aan die matses die ze vroeger ook wel eens... Ja. die smaakden nergens nog, maar... Ja, dit is van Zoerdijssen met zo'n roggekraker over gemaakt. En hij is een beetje zwarte rand. Daarom de andere waren zin om op te hangen, want die zien lekker en die is over opgehangen. Waar koos die man dich vroeger enorm mee verwennen? Wat wordt die lievelingsvlaai of toert vroeger? Mijn lievelingsvlaai is linzenvlaai. Ja, het is niet echt een vlaai, hè. Dat is meer toert, hè. Linzentoert. Het is ander deeg. Ja, maar tegenwoordig is er toch ook heel veel, bijvoorbeeld een abrikozen lenzenvlaai. Dat is met een bojem van toch ook lenzen, of niet? Nee, dat is niet de boeien van lenzen. Nee, Nee? dat is een leuke... Nee, Vertel. de lenzenvlaai komt uit de stad Linz. Echt waar? Ja, dat is tijdens de Oostenrijkse bezetting in 1750, rond 1750. Ja. Ja, zijn de Oostenrijkers hier geweest. En we waren toen erg arm hier. Ja. En ik vermoed dat die ons hebben geleerd wie we de lenzenvlaai maken. En En veel, we zijn zo eerlijk geweest. Omdat dat voor hebben gezegd, dat is de vlaai wat uit Linz. Dus de lenzenvlaai. en wat is er anders aan de lenzenvlaai dan aan onze Limburgse vlaai. Limburgse vlaai? In onze Limburgse vlaai zit huffen, gist. Ja. En in de lenzentoert is eigenlijk meer een beetje het idee, ja, ik kan niet helemaal zeggen appeltaart, maar daar zit eigenlijk bakpoeier in. Of dat is het belangrijkste Vroeger verschil. houden ze geen bakpoeier, we hadden natuurlijk heel veel eier. Dus dan wordt een deeg een beetje cakeachtig, zachter. Ja. Maar dat was vroeger die favoriet. Dat was mijn favoriete En vlaai, tegenwoordig? ja. En met mijn man bakte ik ook veel koekjes, vooral rond de kersttijd. Dus we hebben toevallig gisteren hier koekjes zitten bakken. Ja. Chocolate chip. Daar liep het wel op, hè? Ja. Cookies zien het, ja. En wat is tegenwoordig een vlaai waar ze zich wakker voor kunnen maken? De kruisbessen. Kruiselvlaai. Of kroenselvlaai, maar wie is het seks? Overal zeg ze het anders, toch? Wat zeg jij er tegen? Steekberen. Ah, steekberen. Ja, dus, dat kun je goed doen, ja. Staffelberen, hè? Ja. Ja. Steekberen speciaal van een bakker die misschien nou ook zit te kijken. En dat weet dan precies wat ik bedoel. Dat is eigenlijk ook wel mijn lievelingsvlaai. Ja. En dat is steekberen. En er zit dan ook nog wat van is- cacao zit er op. Oh, cacao op. Ja. En iets van Cacao meringue bedoel ze, van Ja. groen. Ja, oké. Nou, apart, leuk. Dat recept wil ik wel. En dat is, ja, ik zal dat de rest eens doen. Dat is
En het lekkerste is dan het zuurtje van de kruisbessen. Ja. Gecombineerd met het zoetje van de chocola en van de cacao. Ja, ja. Heerlijk. Ja. En die lievelingskroezele wat zit er? Het groen en een deksel op. Dat vind ik het lekkerste. En een wat? En een deksel? En een deksel. Oh, dus die van boven ook het moeie. Letjes, ja. En hoe dik maakt ze die? Iedere week wel een keer? Nee? Nee. Anders ga je het vervelen. Voor mij moet het ook bijzonder blijven, hè. Ja. Ik maak wel bekend elke week flyen, maar... Ja, of vanwege die workshops natuurlijk. Hè? Ja, tuurlijk. Ja, goed. Ja, ik moet ze metmaken. Ik moet een stuk voor doen, hè. Ja. Dan heb ik nog... afrondend heb ik nog, vind ik zelf dan wel een brandende vraag aan de mevrouw van de ambachtelijke vlaaien. Ja? Dus zal ze er ongetwijfeld van gehuurd hebben, maar wat vindt zich nou bijvoorbeeld van de nieuwe trend met frikandellenvlaaien en zo? Dat ging ze vragen. Oh. Ja. Nou ja, leuk. Dat is toch een leuk bedacht. Ja. Kijk, de linzenvlaai was ook ooit nieuw hier, hè. Boet het struitje. En ja, dat de lui gaan uitproberen vind ik wel leuk, ja. Oké, dus Ja. Ik heb het nog nooit geproefd, dat niet. Ik weet niet of het een echte huffenboeien is of dat het... Geen idee, dat weet ik dus niet, maar... Ik vind het wel leuk bedacht, ja. Oké. Als we nog ooit eens een keer een workshopje vlaaien bakken willen doen, dan zien we welkom. Ja, zit je wel. Ja? Ja, zeker. Ja. Ja, ik weet zeker dat de helft van het duo wat mij vergezelt erdoor zeker voor open zal staan. Oké, prima. Of niet, jong? Bakken of... Ja, dat alweer.